Tropicana is het voormalige subtropisch zwemparadijs, een speeltuin. En eigenlijk is het nu opnieuw een speeltuin, maar voor ondernemers die impact willen maken binnen de blauwe en circulaire economie. En eigenlijk werken we met reststromen. Zelfs het pand is een reststroom. Een waardeloos pand, hoe zorg je ervoor dat dat weer nut heeft, dat dat waarde creëert en dat je ook weer waarde kunt creëren met die reststroom. Mensen komen hier naartoe om te kijken, hoe werkt dat dan? Hoe maak je dat circulaire en blauwe tastbaar? Blue City wil graag de circulaire voorbeeldstad zijn. We hopen dat we daarmee zaadjes planten, waardoor mensen anders gaan kijken naar wat ze doen en hoe ze consumeren en hoe ze materialen onttrekken en weggooien. Ja, dat past niet meer bij deze tijd. En nu is dit een plek waar ondernemerschap bruist. Ja, je kunt het zo gek niet bedenken. Een bierbrouwer waarbij de reststroom gebruikt wordt om brood te bakken, om koekjes te maken, om granola te serveren. Dus het gaat alle kanten op. En ja, vanuit anders kijken naar afval, die reststroom, hoe je dat weer kunt verwaarden. Ieder moment dat ik hier ben, voel ik dat er zoveel energie bruist en dat je eigenlijk met de power of one echt iets kan veranderen. En dat is fantastisch. Pionieren is spannend en heel gaaf, maar tegelijkertijd schuurt het. En dat schuren, dat is vervelend, daar word je soms chagrijnig van. En het andere moment geeft het zoveel energie. Ik hoop dat we kunnen laten zien dat we wel degelijk zonder het onttrekken van grondstoffen een heel comfortabel leven kunnen leiden. En dat mensen hier inzien dat je van afval weer iets nieuws kunt maken.